Wij zijn tijdelijke uitbreiding van de kantine van het Sun College aan het maken, aan het bouwen. De huidige kantine is te klein voor de 1,5 meter afstand te kunnen bewaren. Dus we willen een vergroting. Dus vandaar. We hebben een verhuurbedrijf in Terneuzen en verhuren tenten en alle zaken die daarbij horen. De Sun College is één van de locaties. Heeft u nog meerdere locaties? Ja, nog veel meer locaties, maar allemaal in Zeeuws-Vlaanderen. Nog geen scholen, dat nog niet, maar wel sportscholen, diverse. En ook heel veel kleine bedrijfjes die een toegangstentje nodig hebben om de mensen uit elkaar te zetten. Deze tent hebben we in 1 dag gebouwd. Donderdag was opdracht en vrijdag hebben we deze gebouwd. En vandaag doe ik de inrichting. Dus de inrichting houdt dus in de tafels, stoelen, noodverlichting, verwarming, brandblussers. Dat is vandaag, dus vandaag is die ingericht. Wij ontvangen vanaf vandaag eigenlijk alle leerlingen weer op school, maar dan in halve groepen en om. Dus dat betekent dat de ene helft van de groep op maandag, woensdag en vrijdag naar school komt. De andere helft van de groep op dinsdag en donderdag. En de week daarna draaien we het om. Zijn leerlingen verplicht om op school te komen? Ja, onderwijstijd valt onder de leerplichtwet en daarmee ben je verplicht naar school te komen. En er zijn natuurlijk altijd uitzonderingen, hè? Risicogroepen bijvoorbeeld, kwetsbare gezondheid. In overleg met ouders en leerlingen kijken we dan naar de mogelijkheden. Nou zien wij hier achter u een tent staan. Waar dient dat voor? Nou, we hebben ervoor gekozen als school om leerlingen maximaal naar school te halen. Dus zoveel mogelijk binnen school. En daar zijn leslokalen op ingericht. Maar de aula is eigenlijk te klein om in een pauze 180 leerlingen te herbergen. Dus we hebben ervoor gekozen om een tent te huren, die ook verwarmd is. Die wordt opgebouwd, daar zijn ze vrijdag mee begonnen, die wordt op dit moment afgemaakt. En vanaf vanmiddag de lunchpauze kunnen leerlingen dus ook pauzeren in die tent, zodat iedereen een plekje heeft om te zitten op 1,5 meter afstand van elkaar. Maar de afstand in de gangen is ook een lastige. Want we zien dat leerlingen natuurlijk vanuit leslokalen de gang opkomen naar het andere lokaal lopen. Maar we hebben looprichtingen binnen de school. Dus dat betekent dat er maar 1 richtingsverkeer is. En dat maakt het in ieder geval al wat beter hanteerbaar. Wat vind je van de indrukwekkende tent? Ja, ik ben benieuwd wat ze ermee gaan doen. Ik moet het nog maar zien gebeuren. Maar wie weet komt er wel nuttigs van.